Groeten aan de wonderlijke naam van onze koning Jesus en welkom bij Grace met Fred. Een platform waar ons kale stories leven krijgen. Kijk, je praat ons met pastoren, je praat ons met zingers, muziekmakers en mensen met krachtige betekenis. Ik is Pagelis geduld en ik is hier zo om hoop, geloof en trots terug te brengen in ons kale gemeenskap. So ek wil u aanmoedig, bly ingeskakel, like en subscribe hierdie platform, want dit het tyd geword vir ons Colored Revolution. Amen.